eventjes een privévideo van mij. Alleen daar loopt blijkbaar een verhard fietspad. En dit stuk hebben we net eventjes helemaal afgelopen. Dat is een gigantisch lange weg met heel veel heuvels en dalen erin. En super gaaf. Maar het mooiste van alles is, hier zit een hekwerk omheen wat helemaal gesloten is. Wat ik weet niet hoeveel kilometer die kant heen loopt. Dan zit ik eventjes te kijken of die coördinator uit wil bommen. Dat ik ook kan zien waar ik loop. Allemaal 100 meter pieken hebben we gehad net. Dat is ook wel grappig. Even spugen voor het vaderland. En let's go met de banaan. Dan gaan we weer verder lopen, jongens. Ah, we komen waarschijnlijk bij een verhard pad uit. Nou, kijken wat het is. Ik ben heel benieuwd. Ach, een grenspaal. Heel erg interessant. Nee, het is geen verhard pad, of wel? Oh, wacht, de achterlopen verhard pad. Oei, daar zijn we behoorlijk uit koers. Waar zijn we terechtgekomen? Geen idee. Hier dus ergens. We moeten hier steil omhoog. Oei, dit is wel een heel mooi bos. Geen idee waar we zijn. Ik ben eigenlijk mijn hele oriëntatie kwijt, maar het is een super mooi punt dit. Daar zijn we vanaf gekomen. Ik heb wel een heel klein beetje het idee waar we ongeveer zouden kunnen zijn. Alleen ik ken deze hele rand niet. Mijn GPS wil niet aanslaan en daar baal ik van. Wow, ik heb zelden zo'n gigantisch lang zandpad af moeten lopen. Ja, in het buitenland, maar hier in Nederland niet. Wat zo breed is en waar je zo ver en diep het zand in zakt. Dit moet een enorm dikke strook zijn, jongens. Dat is niet normaal meer. Oké, dan gaan we er maar even een normale vlog van maken. Ook super gaaf. Het zou vandaag 30, 31 graden worden en zo voelt het ook wel. Waar zijn wij uitgekomen? Ik heb echt geen flauw idee. Ik weet wel dat dit stuk... Dit was echt gigantisch. Ik heb echt geen idee. We gaan het aflopen en we gaan kijken waar we uitkomen. Oeh, wacht. Hier heb je ook nog een mooi padje naar binnen. Wat is dit? Het is allemaal heel aantrekkelijk om te verkennen. Maar dit gaan we eventjes een andere keer prikken. Dit wordt mij nu ook te veel. Of te veel. Ik weet niet waar ik ben, dat is het hem juist. Als ik precies weet waar ik ben, kan ik er gewoon inlopen.